Op een dag was Mozes voor de schapen van zijn schoonvader aan het zorgen. Plotseling zag hij dat er een grote struik in brand stond. Het verbaasde Mozes dat de struik in brand stond, maar niet opbrandde. Daarom kwam hij dichterbij om te kijken wat er aan de hand was. Toen hoorde hij iemand roepen: Mozes, kom niet dichterbij en trek je sandalen uit, want je staat op heilige grond. Ik ben God, de God van je voorouders, van Abraham, Isaak en Jacob. Mozes deed zijn handen voor zijn gezicht, want hij was bang dat hij zou sterven als hij God zou zien. God zei tegen hem: Ik heb gezien hoe de Egyptenaren mijn volk onderdrukken en vernederen. Ik heb gehoord dat ze om hulp roepen omdat ze lijden. Vroeger heb ik aan Abraham een land beloofd dat ik aan zijn nakomelingen zou geven. Daarom heb ik besloten hen te bevrijden en uit Egypte te leiden naar het beloofde land. En jou stuur ik naar de farao om hem te vertellen dat hij mijn volk moet laten gaan. Maar Mozes zei tegen God: Wie ben ik dat u mij naar de farao stuurt? God antwoordde: Ik zal bij je zijn en op de dag dat je uit Egypte vertrekt, zullen jullie mij op deze berg vereren. Mozes vroeg: Als ik naar de mensen ga en hen vertel dat de God van hun voorouders mij gestuurd heeft, en als ze dan vragen hoe hij heet, wat moet ik dan zeggen? God zei: Vertel hun, de God die ik ben heet, heeft mij naar jullie gestuurd. Maar Mozes zei: En als ze niet naar mij luisteren en me niet geloven, wat als ze zeggen: God is helemaal niet aan jou verschenen? Daarom vroeg God: Wat heb je in je hand, Mozes? Mozes zei: Een stok. God zei: Gooi hem op de grond. Zodra Mozes de stok op de grond gooide, veranderde die in een slang. God zei: Pak nu de slang op. Mozes pakte de slang op en onmiddellijk veranderde die terug in een stok. God zei: Doe dit zodat de mensen geloven dat de God van hun voorouders aan jou is verschenen. Hij gaf hem nog een wonder. Hij zei: Steek je hand onder je mantel en trek dan je hand terug. Mozes deed precies wat God vroeg. Toen hij zijn hand onder zijn mantel stak en hem vervolgens weer tevoorschijn haalde, zag de hand er wit en ziek uit. Maar toen hij zijn hand opnieuw in zijn mantel stak en weer tevoorschijn haalde, zag zijn hand er weer gezond uit. God zei tegen hem: Als ze jou niet geloven na deze 2 wonderen, schep dan wat water uit de rivier de Nijl en giet het op de grond. Het water zal in bloed veranderen. Mozes zei tegen God: Heer, u weet dat ik het mijn hele leven al moeilijk heb gevonden om me goed uit te drukken. Ik kan niet mooi spreken. Stuur alsjeblieft iemand anders. Toen zei God: Ik zal mijn woorden in jouw mond leggen en je broer Aaron met je meesturen. Dan moet jij hem vertellen wat hij tegen de mensen moet zeggen. Mozes was gewend om in een paleis te wonen, maar toen werd hij herder. Hoe veranderde God deze overgang in Mozes' leven in een plan om een heel volk te bevrijden? Gods doel was zijn volk te bevrijden na 400 jaar van slavernij en hen uit Egypte vandaan te leiden. Waarom denk je dat God iemand met persoonlijke zwaktes en een spraakgebrek koos om zijn grote plan uit te voeren? Wat denk je dat we van Mozes' verhaal kunnen leren over Gods controle over jouw leven en zijn zorg voor jou, zelfs als je het heel moeilijk hebt?